jullie zijn komen kijken en dat we jullie nog niet weggeduwd, weggespeeld hebben. Maar dit is wel iets, het allerlaatste liedje. Wij zijn LOTUS, vergeet het nou niet. En stuur ons een mailtje. Wat je leukste reclame. We maken reclame! Maak reclame, ja. Dag Hans, dankjewel voor het kijken. Tot ziens. What am I doing here? All the money I spent to be back here with nature and then wind it back then. Well, it's been such a failure. Dit was ons half uurtje.